We maken ontzettend veel in Brabant en de hele wereld die profiteert ervan mee. Eindhovenaar Erik Verstappen die startte 20 jaar geleden een bedrijf op dat ballenbakken schoonmaakte. Inmiddels is hij indoor speeltuinen aan het maken, waaraan kinderen van over de hele wereld lol beleven. Niets is te gek voor het bedrijf Elie en trouwens ook niet voor onze verslaggeefster Hannelore Struis, want zij test de toestellen echt allemaal helemaal zelf. Oh, wat ben ik allemaal hierin. Nou, dit soort indoor speeltoestellen vind je over de hele wereld. En geloof het of niet, ze worden gemaakt door een Brabants bedrijf. Dat is niks voor mij dit. Oké, dan moet ik ook nog af, hè? Nou, al die speeltoestellen worden hier in Eindhoven gemaakt. Ja, hier in Eindhoven maken we het ontwerp voor een speeltuin, voor de speeltoestellen. En ze worden hier geproduceerd. Dus we maken hier bouwpakketten naar aanleiding van een design. Hoe wordt zo'n Brabants bedrijf ineens een Europees bedrijf? Ja, we zijn letterlijk begonnen in Nederland. En ja, Nederland is niet zo groot. Dus uiteindelijk ook buiten de Nederlandse grenzen gaan kijken. Maar hoe leg je dan die contacten zo over de hele wereld? Ja, wij werken met Europese verkoopkantoren. Dus we hebben twee verkoopkantoren in Duitsland, één in Oostenrijk, in Slowakije, in Denemarken, Engeland. En we hebben een agent in Dubai. Ja, en die zorgen, of die hebben dus direct contact met de eindgebruiker. Ja. Dit is dus best lastig. Ja, dit is wat wij noemen power tower. En je zult zo gaan merken waarom wij dat power tower noemen. Okay. Het is intensief. Het is best moeilijk om hier in omhoog te klimmen. En ik krijg u niet zo gek om even... Nee, daar laat ik graag aan jou over. Dus succes. Nou, let's go. En dit is allemaal van het is allemaal elastiek. Elastische banden, ja. Blijf je nou zelf ook kind als je dit maakt? Ja, dat klopt. Je moet toch een beetje in kunnen leven wat kinderen leuk vinden. Ja. Ja. Nou, laat maar zien dan. Ja, nou. Het ziet er volgens mij heel onhandig uit allemaal. Nou, voor mij de ultieme voldoening is toch die spelende kinderen. Hè? De lachende gezichtjes, de rode gezichtjes van de inspanning. Dus die kinderen actief te laten spelen. Ja, en dat gebeurt dan over heel de wereld? Wat u... Dat gebeurt inderdaad op dit moment over de hele wereld. Hè? Met name in Europa. Maar onlangs hebben we ook projecten verkocht in China en Amerika. Als je dit zo ziet, is een hele mooie beloning. Hey, we blijven hier nog wel even, denk ik, hè? Ja, wij komen jou over een uurtje wel ophalen.